Het schutterseizoen is volop bezig en we zijn hard op weg naar de hoogtepunten van dit jaar, wat het schutterseizoen betreft. Namelijk het OLS en het ZLF, het Zuid-Limburgs Federatiefeest. En vandaag is hier in Voerendaal, op het terrein van Sint-Sebastianus Voerendaal, is een soort oefenwedstrijd waar van verschillende schutterijen aan meedoen die dus niet aan zo'n OLS mee gaan doen voor de flauwekul. Maar die gaan dan naartoe om te winnen. Onder hun Sint-Hubertus Ubaxberg, een hele flinke, goede, mooie schutterij uit Ubaxberg dus. En die gaan we vooral volgen, hoe ze het hier bij die schietwedstrijden gaan doen, wat hun ambitie is en hoe ze erop staan. Sint-Hubertus Ubaxberg. Schutten heeft 8. Klaar van Erp, hij neven mij, is secretaris van Sint-Hubertus Ubaxberg. Het is ook nog Marke Tenster, die deed het al 30 jaar. Secretaris weet ik ook, weet ik niet, dat ga je dus nu vertellen. Klaar, het is net zomaar een schutterij die van Hubertus. Nee, dat klopt. We zijn een grote schutterij en eigenlijk altijd al geweest, maar de laatste tijd groeien voor alleen nog maar. En dat is gewoon, ze heel erg trots op en blij met. Ja, wie verklaart ze dat zo'n schutterij, en dat is niet de enige schutterij, maar op redelijk kleine gemeenschappen dat die het zo goed doen? Nou, ik denk de verbondenheid in het dorp is hechter dan in een grote stad. Daarbij moet ik wel ook zeggen dat veel van ons leden niet in Ubaxberg woonachtig zijn. Dus we hebben wel een binding met het dorp. Zijn er geboren en getogen of de ouders komen er vandaan. Maar het blijft gewoon gelukkig bij ons een hele grote groep en vergroeien alleen maar. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Ja, want ik ruit ook aan de ongerzien, zal ik maar zeggen. Want er kunt ook veel jeugd bij, hè? Dat klopt inderdaad, ja. We hebben vanaf vorig najaar, dus najaar 2023, hebben we 15 leden erbij gekregen. Waarvan 8 jeugdleden. Dus dat is, is geweldig. En een van de redenen, denk ik, wat erachter is we zijn een aantal jaren, 10 jaar geleden, zijn we gestart met een kidsclub. En daar zijn nu zo'n 35 kinderen zijn er lid van. En buiten de schutterij hebben die activiteiten, knutselen, Sinterklaasmiddag. Maar ze werden ook spelenderwijs bij de schutterij betrokken en maken kennis met ons cultureel erfgoed, wat we zo in het vaandel hebben. Ja, heel chic, heel chic, heel chic. En hoe gaat hier het OLS scheten? Met de nog een bergtruc. En dan kinderen van de opbrengsten, kinderen die ook alle nieuwe uniformen steken. Of wat, wie gaat dat? Ja, nou ja, laat ik zo zeggen. Voor ons best om op het OLS natuurlijk zo goed mogelijk te presteren. En niet alleen budgetten, alle onderdelen, ook degene die allemaal uitrennen, het muziekkorps, etc. Dus maar we zijn volgend jaar zijn we organisator van het ZLF, dus het kleine OLS, zo wie dat helemaal genoemd werd. Daar zijn we nu al druk mee bezig. Dus de derde zondag in juli is volgend jaar Giekeringen welkom in Ubaxberg. Vergond komen, waar of niet? Dank je. Ja, graag gedaan. Sint-Hubertus Ubaxberg had dus al 2 keer het OLS gewonnen. En een shut die er 2 keer bij worden, dus 2 keer in het winnende team zat, is Frans Habets heen even mij. Frans, ik denk dat zich dat die ganse leven lang blijft herinneren. Ja, absoluut. Ja. Dat blijft dus echt herinnering. Dat is een hoogtepunt wat ze bereiken is als shutter zijnde, ook als team zijnde. Ja. De razelige lief, kent ze zich ook nog herinneren? Dat hou ik toen niet. Dat houden we toen allemaal niet. Maar dat is een gans verhaal eigenlijk aan vooraf. Ik weet niet of dat tijd lang genoeg is daarvoor.
Maar dat had met een opbouw te maken van wie ze een team samenstelt. Toen dat die vroeger was dat niet meer als wie dat nu is. Vroeger was dat gewoon uit spontaniteit en ging zo veel langer door. Nu is het 7 uur. Kunt een van de schietcommissie kunt met een luxmeter. Dan zit 100 lux klaar stoppen. Nee, vroeger was ze doorgezeten. Daardoor trainden ze zichzelf ook om de nervositeit in bedwang te houden. Doordat ze altijd maar oefenen best. Nee, dat ging thuis op de scheetboom. Maar ook de gongs nog concoursen. Elke week was wel eens een concours in Limburg. En dan reis je van nou. En dan bouwt ze een team op. En dan bouwt ze ook voor zichzelf een mentaliteit op. Dat ze zich volledig kon afsluiten. Ook echt volledig. Dat kostte er 100.000 luisteren. Dat dacht ik niks. De juiste gewoon niet. Mooi verhaal, schöne anekdote. 2 keer de OLS schetend winnen. Wil ook zeggen 2 keer de OLS organiseren. 2 keer op tijd van 7, 8 jaar. Ja. En dat is voor Ubersberg toen niet zo goed afgelopen. Het was weer 2 keer. Ja, dat is zelfs uitgesteld door de regen. Kijk, dat zien we nu, wat de laatste maanden er gevallen is. Dat wordt toen ook. Ja, en dan is het helaas. Dan zullen ze toch de stoute schoenen moeten aantrekken. En de OLS-federatie moeten vertellen van luister, we moeten het OLS uitstellen. Ja. En dat deed Ping. Ja, dat denk ik, dat deed ongelooflijk Ping. Zeker bent dat 2 keer gebeurd. Hè. En toch had het niet een enorme strop geloof ik opgeleverd voor de verein. Nee, absoluut niet. We zitten redelijk bij kas, laat ik het zo zeggen. Gewoon geen getallen nemen. Maar nou, we kunnen de schoot bedruipen. Ja. Hey Frans, Angerwerk OLS, de best neem je actief shirt, maar de best wel een grote supporter denk ik. Ja, absoluut. Ja, en ik weet precies wat in de shutter vult, want er onder de buk staat. Egal of dat nu man of vrouw is. Ja. Dat maakt niet zo, dat gevoel probeer ik ook nu nog vaker aan de jongeren te vertellen van luister, juist hadden ze al een probleem met de aanlegpool. Ik zei ja, maar dan moest je dat verengeren. Dan moest ik zelf het lichaam verengeren. Dat is een ideale positie creëren, dat ze daar loopt recht op de boom staan. Frans, ik geloof het tegen allen direct. Ik zou zeggen, geef ze veel steun en veel succes. Allah Afgenberg. Ja, dankjewel. Michel Rave is een van de scheetmeesters van Hubertus Ubersberg. Schietcommissie ook. En ja, een man die zich echt helemaal bemoeit met het scheten. Michel, vertel. Ja, het klopt inderdaad. Ja. In de ruimste zin van het woord eigenlijk. Dus, zo ben ik bezig met de schutters op te leiden. Proberen dat ze het scheten op een fatsoenlijke manier aangeleerd krijgen. Hè. Kijk, scheten, dat is niet alleen maar even onder de buks gestaan aanleggen en menen dat ze een prijs kunnen afschieten. Nee, het had met meerdere dingen te maken. Hè. Dus de houding, wie ze steeds. De ademhaling was ze hups. Die dingen hadden niet, dat werkt allemaal niet meer. Heb ik in de vinger gehoord op een trekker liggen. Die dingen, dat kunt ze op trainen. En dat doe ik dan het stuk. We hebben ook nog een scheetmeester, dat deed meer het technische vlak dan. Dus die maakt meer de kugel, dat deed het loedsmelten, het kroeden, de kugel en die dingen. Dat is ook een aparte ding. Dat hebben we ook nog. En ja goed, daarbij houd ik me ook nog bezig met de jeugd wat we hebben. Die hebben ook die dingen die dat doen voor windbugs met scheten. Dat is niet dat zwaar scheten wat we hier doen met de zwaarbugs, maar met de windbugs op wulkjes. En dat moet ze dan oefenen straks voor het echt? Ja, dat is voor de dingen. Daarvoor dat ze ook, ja, dat is de Zuid-Limburgse Schuttersbond, hoe 4 er zitten, maar dat is ook de OLS-federatie. Die zetten overal nu dat ze de jeugd doen promoten en dat ze de jeugd bij het schutterij betrekken. En daar hoort dat scheten ook bij. 3 schutterijen in Voelender, 3 grote schutterijen die je toch nog alle 3 heel erg goed doen. Ja. Wie verklaart ze dat die er alle nu zo trefzeker zit? Ligt dat aan de scheetmeesters of ligt dat aan het talent? Of? Ja, dat is een goede vraag. Dat lijkt zeker een beetje ook aan het talent van de schutters zelf. Dat is ook wie ze deze opleiden. Wie serieus ben ze daar ook mee bezig. Hè. Kijk, er zijn heel veel schutterijen die zijn ook heel serieus bezig tot midden aan. En dat is wie ze met de EMG's ook. Hè. Dat is ook een beetje de kameraadschap. Ja, ga maar kijken, die klinkdorpen. Overal hebben ze allemaal meestal grote schutterijen. Groter plaatje hebben allemaal. En daar zit de animo minder. En dan kiezen dat ook, ja. Want eens kijken, bij ons klimmen, Voelender.
We hebben al een nieuwe scheetploeg, daar zitten meer dan 20 man in. Ja, dan heb je ook een potentieel hoe ze goed kunnen spuiten. Ja. En ik doe maar een kleine schutterie hebben en ik heb maar 12 man. Ja, dan is het wel moeilijker voor door die 6 goede dingen te krijgen. Ja. Nou ja, en dan in Doonder, dan gaat er onder de boom staan. En dan is het echt met ambitie. En hoeveel kans geeft ze zichzelf? Ik geef voor zelf een heel goede kans. Ook al hebben we volgend jaar het ZLF. En dan weet ik wel, daar ben ze natuurlijk 2 keer rijden. Maar ik geef ons nog immer een goede kans. Het is ook, we hebben dit jaar het wisselingen in het team. Maar we hebben nu geschutteren wat dat kunnen vangen. We hebben iets aan verzin met nieuwe A-schutters. We kunnen feilloos omwisselen, de ene naar de andere. En ja, daar hebben we ook alle vertrouwen in, dat die dat horen. En ja, de schutterie moet er zelf ook achter staan natuurlijk. Dat is gewoon een gebeuren. Ja, en de nieuwe burgemeester die weet niet wat hem boven de kop hangt, dus dat zegt gewoon, doen we. Dat zegt ook, doen we, ja, tuurlijk. En het leeft ze volgend jaar 2 keer. Hè. Dan kunt in 1 keer begin juli daar staan voor het oorlijst te openen. En 4 dag later mogen het ZLF komen openen. Dat zou natuurlijk het schoonste zijn. Voor het volgen, Michel. Heel veel succes, dank je. Dankjewel, dank je. Heel gedaan. Broer Smeets heen even mij. Dat is een hele prominente man van Sebastianus Voelender. Broer verzint eigenlijk hij voor Hubertus, maar verzint bij u op de accommodatie. Hij op Kortebach. En nou ja, Sint Sebastianus, dat is ook geen klingbeer, hè? Nee, we mogen niet mopperen. We zijn eigenlijk een koninklijke schutterie, want daar zijn we heel erg trots op. Dat wordt vaak gezegd, die van Voelender, nee, dat is een koninklijke schutterij, Sint Sebastianus het Voerendaal. Maar bij ons in de gemeente Voerendaal, sinds jaar in richting, hebben we natuurlijk 3 goede schutterieën die toch wel laten zien wat de schutterswezen weer is. Ja. En daar ben ik zelf ook trots op. Of ik nu van Voelender ben, of van Klummen, of van Nubeksberg. Ja. Dat is dan even prachtig. Ja, want wie is nu de beste? Klummen, Nubeksberg of Voelender? Nou, dat durf ik niet te zeggen wie de beste is. Er zijn al een goed. Nee, dat is al ook geen extra mensen. Dus, het is een spel wat we spelen. Dus we helpen ons ook hongerig. Begin van het jaar hebben we een groot Voerendaal toernooi. Hoe we dat hebben, hoe we vriendschappelijk met onze 3 schutterijen hier de strijd aangaan. Weer de beste start maken van het scheetseizoen. Ja. En dat gaat helemaal prachtig. En dat doen we al dicht alle jaren zo. John van Kan is ook scheetmeester bij Sint-Hubertus Ubersberg. En dat is de man die echt over het technische verhaal gaat. John, wat deed je? Ik doe de keugel maken, loodschmeel, de keugel maken, slaaghutjes stroot, slaaghutjes erin, nieuwe kogel erop, het vet eraan. En dan afpersen en dan de huls weer afpoetsen tot die weer gereed is voor de volgende oefening. Ja. Of wedstrijd. Ja. En dat gebeurt tijdens de wedstrijd, dat zien we die van Wilder doen. Maar dat werd natuurlijk voor zo'n OLS bijvoorbeeld, deze dat alle nu van tevoren op en top voorbereiden. We doen dat, want we zaterdag gaan veroefenen of hier nu op een wedstrijd zijn. Morgen moeten we naar Wilder naar het Boonsfeest. Nou, straks is de kees half leeg. Die moet ik ook straks weer bijlaaien voor morgen te kunnen zitten in wielrijden. Het kan niet zitten. Ja. Hey, en nu zit er natuurlijk op die scheetboom, daar is er ook immer van al over te doen. Ja, we hoeven maar de naam niet alweer te laten vallen. Daar komt ook het kugel het veld in. Wie ruimt het op? Ja. Die moesten zelf 90% moesten gaan terugzoeken. Hè? En die moesten met metaaldetectors gaan zoeken. Ik weet toevallig, de jongen van Voerendaal, die hebben daar een vereniging, een club voor. Die komen eens per jaar. Die gunt hier met maanden 25, 30 naar het veld in en die gunt dan de keugel zoeken voor hun. Oké, dus het is net zo, daar had ze nou 10 shoot gedaan, dan moesten die 10 keugel gaan zoeken. Nee, dat is op het eind van het jaar doen die dat dan zoeken. Maar kijk bij je OLS, dat hebben ze maar 1 keer. En dan na het OLS, als de ook naar de akker in kind, zodat de boer niks meer erin hebben staan, dan kunnen ze naar de akker gaan en dan kunnen ze die keugel gaan zoeken. Ja, logisch. Als er nog grote stund, bij wijze van spreken of erappelen, is de boer niet blijven toen die erappelen gaan schravelen. Wens het has over de ambities van de schutterijen die wij bij je zijn, Hubertus Ubersberg natuurlijk voorop. Wie belangrijk is het dan dat dat materiaal allemaal tip-top is?
Ja, want het materiaal niet tip-top is, kunnen ze sowieso al niks maken. Dat kunnen ze niet weten. Er moesten vanuit gaan tot het materiaal goed is. De shutter moet ook goed zijn en stil zijn. Maar als de shutter stil is en het materiaal is niet goed, dan kunnen ze niks maken. Het begint al met het lood smelten. Want het lood niet richtig op temperatuur is, dan is de kogel niet vol, dan is de halve binnen. En dan kiet een ganse andere baan. Of het is scheef, dat het niet gans rond is, en dan kies een ganse andere baan. Dus het is er net bij stil, maar daar kunt best veel bij kijken. Zonnig wenselijk veel securiteit het is werk. Dankjewel. Angie Konjaerts, uit Landgraaf, maar schut bij Sint-Hubertus Ubaksberg, deed angerwerk voor de eerste keer echt met in het team. Nerveus, Angie? Lichtelijk. Het is natuurlijk wel gezonde spanning, maar het is natuurlijk wel ook wat ze jaren nog streeft om uiteindelijk op dat A-zestal mee te kunnen schieten. Ja, want wanneer ze dingen op het eerste opstellen, dan wil dat zeggen dat ze toch al gaat shoot in de ransel has. Klopt, maar ja, het is natuurlijk het vertrouwen wat ze in elkaar en in het team has. Ja. En wat maakt echt zo'n scherp schutster? Concentratie, rustig blijven, dicht bij jezelf blijven en vooral niet laten afleiden door de omgeving, denk ik. Ja. En wie deks hassen in dat A-team met geschoten de ervaring? U is de eerste keer. Ja, het is echt de eerste keer dat ik op de A-match zit. U. Dus ze is echt debutante en ze moeten veel vertrouwen in de gang dat ze dat zo doen. Ja, dat is zeker waar, maar we hebben de laatste jaren veel geoefend. Ik heb als vooropschut op de B1 geschoten de laatste jaren. En ik moet eigenlijk zeggen dat dat wel goed is gekomen. Tot nu toe nooit gemist op een bondsfeest of zo. Dus ja. Dat is nou ja, eens we zijn dus heel benieuwd of er dingen op de platte kaart door geen berg zien varen heel binnenkort. Heel veel succes. Dankjewel. Ja. Een schuttersfeest is meer dan alleen schieten. En die andere dingen, die hebben ze geoefend in Wielree op het Bondschuttersfeest van Sint-Maternus Wielree.